heb ik nooit besteld, daar ben ik nooit mee bezig geweest. Maar dat had dus nou deze maand wel heel erg oordanterd. Ja. Na 50 jaar nemen Mense en Tineke van den Akker afscheid van haar een autobedrijf in Dokkum. Ze gaan met pensioen en haar het gebouw en de groen verkocht. Het autobedrijf is haar een libben, maar het wie nou tijd om ermee op te houden. We zijn ook wel eens wat bezig om de boel te verkopen, maar dat moet ik eens wat treffen. En Aron hier is dat plaatsgevonden dat er iemand kwam die interesse had. En toen hebben we zijn, als het erop ligt, dan moeten we dat doen. Want we zijn op een leeftijd, we zijn beide nog gezond en we hadden er nog plezier in. Broer en zus van den Akker had het bedrijf oernaam van haar heid. Doet het nog in met zo wie je ziet. Het autobedrijf bestaat intussen 50 jaar in Dokkum. Dat Mense en Tineke zo lang together de zaak hoorn ha, wie oorspronkelijk net de bedoeling. Ik hier in eerste instantie zei van ik blijf sowieso 4 jaar en dat is ook wel weg. Maar dat is nooit weer aan de orde geweest. Ik ben meer de werkplaats en de verkoop. En ik ben net zo met boekhouding bezig. En dat had altijd mijn zuster die. Dus de financiën en de boekhouding, dat die mijn zuster en ik die het orengedeelte. De aankomende weken hebben Mense en Tineke een heel soort reacties kregen van vaste klanten. Het is wel duidelijk dat ze die het meest missen zullen. Contact met de klant, dat is, daar bouw je iets mee op. Je kunt de mensen leren, zeker nu. En het wordt eigenlijk een soort familie. Hè? Dat had het wel een beetje van. Men waardeert het ontzettend dat wij altijd handelen hebben. En ja, dat merken we nou. Iedere dag weer komen er een hele protte longens, bellen, mailtjes, kaarten, van alles. Het tankstation van Shell bloot voor eerst nog wel bestaan. Wat er krijgt met het gebouw gebeuren zal is nog net bekend. Het personeel en de meeste klanten gaan oer naar Autodijk in Dokkum.